Goeie, Goeie. wat ben je aan het doen? De crisisverlichting maar eraan, hè? Ja, crisis al wat al lang niet, ja. Ja, daarom. En dat wordt weer wat sneeuw. Dus ja, dan komen we er even naar aanhalen. Nou is het mooi waar. Zeker. Sinds is kind, dus ik ken hem mooi even. Moet er nog een soort? Want de andere kant ook nog, zeg ik. De horenkant maar ook nog even. En dan gaan we alles eraf. Ja. Je vindt net spannend hebben op ledder. Nee, ik kan wel. Heger, ja, dat is geen probleem. Ik zit thuis in die houdt het wel in de gaten binnen, hoe je dat doet. Maar dat? Oh, er is toch in thuis, hoop ik, want anders dan hebben we niet meer lekker. Ja, nee, de vrouw is nog thuis. Ja, de vrouw is thuis. Die zit op de zin, denk ik. Ja, ja, Zeg je dat? ja. Ja. Oh, ik kan de lidste er ook nog wel even op. Die is nog net zo oud. Die is 3 maanden. Iets meer dan 3 maanden. Nou, ze draagt weer fut, hè, maar de poppen. Ik had al in de gaten waar het aan op komt. Wat denk je dan? Ja. Dat ik net even in Noord in ieder geval, nee. Zo weet. Nou, succes nog maar even daarboven. Ja, dank hoor. Komt helemaal goed.